Assalamu alaikum and welcome back to season 3 of Shika's Kitchen Chaos. Today we have theatre and filmmaker, also content creator, big TikToker, none other than Enrico Hatzenberg. Salam, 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 salam. Caribbean, sorry. Salam alaikum, salaikum, salam. I think you're beautiful, I think you're perfect. I know how hard it gets, but I swear it's worth it, worth it. Cause what you do for love, there ain't nothing I won't do for us. Enrico, finally you're here. Yes, my darling. They've been wanting to see you. I've been wanting to come here as well, see, cause so baie ete, maar because die kosse as ons bismillah man. Wat gaan jy vir ons vandag maak? So julle, ek wil net sê ek kan nie kos maak nie, maar ek kan 'n pasta, maar I can cook a mean pasta. So ek gaan vandag 'n pasta maak in Shika se Chaos Kitchen. Oh, standing like that. Yes. You bringing the chaos, I'm bringing the kitchen. Yes. Standing. All right, let's run through the ingredients with them. Kenja with the ingredients at your kop uit. Yes, I know. So there's mushrooms, onion, green pepper, I have black pepper, I have salt, I have garlic crushed, and I have already pasta, and I have chicken breast. Vir al die gym mense, vir jou man wat speel rugby, is very good for his vir sy bene. Ja. As hy wil oplig en so met Ja. So, bismillah for the chicken breast for protein, and then fresh cream as well, and then obviously mushrooms, and then En wat 'n ander spice? Paprika gaan ons nodig yes, hê, yes. Wafel? And as actually bites as well. Ja, maar ek wil dit te sterk maak. Oh, yes, yes. Chili flakes. Chili flakes is fine. Yes, my darling. Daar is my al met stoue. En ja, is al. Okay, nou laat ons begin. Ons gaan met die uitjie begin. Jy gaan die ys sny. Jy gaan die ys sny en ek gaan die green pepper sny. Okay, maar voor ons begin, ek wil net gou sê guys, because my haar is nog uitgebeba. Ek wil gewoon aan bonnet sit. Net just so they don't follow the food, no? Stunning, love that. Okay, so eers gaan ons gou die garlic, die onion, die onion sny vir. Ja, nee, praat regtig goed, wat? Yes, my darling. Guys, I do it my way and my style, no, don't judge me. Yes, okay. Enrico, Yes, so vir die madam. mense wat jy nog nie ken nie, for those who don't know you, vertel vir ons, waar het jy groot geraak? Ik heb actually in die Kaap groot geraakt, in Keilsrivier. Okay. Kaila Boy, 758 represent. Groot geraakt, daar gespeeld. Ja, in die Kaap, maar ik verstaan die brei op mij. Die brei is een Perelse brei, because I used to go buy naar Perel toe, naar mijn land, die plaats mijn land toe, naar mijn auntie toe, because zij daar een plaats, niet plaats gehad, maar gewerkt daar, maar ook in baie Nantana rondgedingen ze. So, Vertel jy nou die brei daarop? ja, like, My man ja. het ook mos 'n tipe van 'n brei as Afrikaans praat. Oh, yes, madame. Ja. Yes. So ik heb maar daar groot geraakt, of ik daar bij gaan, every school holiday I used to go to Okay. Paul. Okay. Yes, yes. And ma'am. how did you end up in filmmaking? Weet je nou, when I was a kid, I used to sing and dance op die stoep. En toen het ik net Jy was 'n entertainer. Yes, vrou. En jou maak vir die mense gesê, Enrico, kom wys gou vir die mense hoe dinge sy, hoe dans sy en hoe doen sy dat hulle het altyd vir my geroep. in die Mijn kamer oma, uit. als mijn oma, zij was er even in. Haar roep hulle vir 'n mens, dan moet jy vir die gaste kon entertain. Vrouw, één keer they asked me to scribe for the cake play because I also used to write too. I Okay. can write as well. Okay. Ja, maar hij zo, ik heb geschreven op mijn eigen play opgemaakt. I used to imitate Paula a lot van Zevende Laan. En boom bam, ja. Few years nadat hij speelde ik samen Paula op de TV, op een show called Op en Af, where she's playing my best friend, Diane You Lorenzo. lie. Literally my darling, die jaren slapen. Literally. And it was a great experience, maar growing up I always... Ek luister na jou eie brand my. Ja. Gaan die bril ha? Yeah, I used to just do my thing, Tommy, like just... Aan die brand and just do my thing, you know what I mean? En vandag skryf jy, direct jy, Yes. kom jy op met die storylyne. Yes. So ek skryf, baie keer skryf ek alleen en baie keer skryf ander guys aan my Tabani Makanza.
En hij is deel van mijn like, internal span. Maar ik is een conceptualizer. Stunning. Ik is een conceptualizer. Yes, my darling. Enrico en Chica. Vandaag hier in Chica's Chaos Kitchen. Kijk ons... Huh? Kitchen Chaos. Chica's Kitchen Chaos. Chica en Enrico in Chica's Chaos Kitchen. Is dat recht? Chica's Kitchen Chaos is fijn, dat is hetzelfde. Wat zit hij? Gewoon was dan. Oké. Oké, ik, Enrico Hartzenberg en Chica Hok. Chica Karim. Sorry. Enrico Hartzenberg en Chica Karim Hok. En Chica's Kitchen Chaos. Oh, saya biar groot goed op uit die kon bij zo. But stunning babes, that's how I did my thing. Yeah. And I always knew that I want to entertain some way, somehow. And now maak ik mijn eigen films, ik doe mijn eigen ding. I don't wait for people to give me a work. I use what I can where I am with what I have. Stunning, love you know? it. Ik zie dus gereeld in Joburg, so dat zeker hele connections in die Josie ook. Love that for you also. No, my best friend is in Johannesburg, and Okay. I must see her. Ik moet voor Amma zien because Amma, I feel like Amma is the one friend who understands me. En Zoals, jou mother. zoals nee. Dat weet my nou. Oh, sorry. She's the one friend Amma is who. the girl in Blood and Water. Yes, yes. So hoe ken je, hoe het jullie gemeet? Samen gestudy by UCT. Oké. Samen gestudy and mind you actually, ik heb nog eens een audition tape gevat voor die show Blood and Water. Yes, I did it in two. Our school argued with her of leaving. Ik zei van maar, because our mom came from Joburg to have a meeting with the school. So I told the mom, Paliswa, your child must go. The school is nice, maar En nou zij is superstar. superstar, my darling, very superstar. So at Joburg, I always go to her because she just understands me. Like, because I'm like, a friend that understands you perfectly, you know. And say is that also like, ik is a Mali buiten, but I also have my quiet and peace whenever I need my quiet and peace. I always go to Joburg, or I also go work. Ik help op productions en goed aan Joburg. Stunning. I just put myself out there because I really also want to work in Johannesburg. You know what I mean? Stunning, yeah. In fact, for us. Or Joburg too, you know what I mean? Yes, man. Babes. Stunning, love that. En dan die TikTok, die content creator journey. Yes. Weet je nee, Hoe dat begin? so ik het een oggend in mijn kooi Kan ik maar die gelegd. plaat aanzetten met die olie? Yes, my darling. Een oggend toen ik wakker geword in mijn kooi en I saw this video of Kanye West wat zei hij kon naar Zuid-Afrika toe. Hij heeft nog hier bij ons play. So I was like, my bro, we are facing a deep crisis. So I made this video about him where I said, as ik ja, van die kracht, ja, Tanya, but furthermore, ons is voor my sister. And from there, it just spiraled out. En toen heb ik me aangepost my Cookie Lion videos. En dus toen waar ik besef, you know what, just do social media. I love Cookie Lion. I love Cookie Lion. Ons moet eendag, ons moet de dinges Vandaag na die zomer, Ja, yes. we moeten de dinges doen. Yes, vandaag. Lines van haar. Yes, so zij, ik het Cookie, zij is Anika. Wat zei Nika? Anika zal zeggen, zij is die debutant. You know, zij overwacht whatever. Oké, maar kan ons die dinges soos wees Cookie Lion en haar man nie? Wat praat hulle wat lekker? Maar ik kan je losers wees, man. Ik lijk om glad, die man. Wat is Nou, dat? ik kan Lucius wees. Ik zal Lucius wees. Ja, my darling. Starting with the oil. Yes, so vandaag ga ik ingooi, die oil ingooi, net om nou dus te beginnen. Liep baie ingooi, ja. Yes, Ik weet nie baie faith in jou in die kitchen. oh, my sister, ik try my jaren, because once I got this man, once I got toward this man, I was like, ik begin een kost maken. En as los hulle jou sê jy? Nee, als de afzoes, you know, ik moest gewoon dat hij aan die verhoudingen, Yes, kan man yes. kan in, you know what I mean, baby? As hy genoeg Oil, yes, it's enough oil. Okay, Yes, it's enough oil. Stunning. I must say, I actually totally love your bezigheid, your potten. Maar one thing about die moslims, jullie kan kost maken. Maar ek leer nou nog, dis hoekom ek vir Chica's Kitchen Chaos het. As ik, Because die gaste wat kom leer my actually. so I'm teaching you right now. Ja. Okay, nou die gaan we hier in die pot in, Yes. right? Daar gaat zij in zoals ik kan. Ja, zeker. Yes, my darling. Zo. Nou, net als ik green pepper ook ingooien.
Because wacht eerlijk tot die lekker dingen ze raakt, zeker. And your kitchen, I know there is a lip balm. Ging me gewoon staren. Yes. Next, als er weer komt next time, dat moet je alles zelf doen. Yes, oh, moet niet al, oh, I didn't know, zeker. Ik leer bij jou, ik moet ja, dat ook met z'n Kan het nog een lepel nodig hebben? Voor de andere dingen. Yes, zeker. Vijf een keer. En dan ga ik zo een beetje. Dan ga je nog een lepeltje geven. Yes, mijn darling. Ik ga niet die afval, ik ga die afval. De lippen op, whatever. You know what I mean? En dan ga ik gewoon een beetje olie ingooien in die water voor die pasta. Dat ken je story. Yes, my darling. They always cook in fashion. Die buy olie niet because als wel niet goed. De olie dat je niet. Beautiful, my sister. Ja. Als we gewoon lekker te gaan, whatever. Ja. Dat we maar eerst gaan, ja. You know, so that's my journey, babes. Like content creation really came about om mezelf te wees, because ik denk die wereld move er vandaag. And I think with me being in the picture, is niet af. Dus I don't plan content. Ik kan niet meer ik kan niet plannen. Zij staan nou op als je Als ik iets zo. Als je zegt dat ik gewoon video's van maak. Yes, zo zeker. I'm very in the moment. Wat we nog gezegd, ja, en ik enjoyed a lot. I think it has this way of creating freedom for me. Not freedom of speech, because I also feel like there's a barrier, there's a lane. Yeah, when as a lawyer, I can bestaan alles praten. Maar it allows me to just say wat die aangaan. You know what I mean? Because filmmaking is very scripted. And this is content creation is net, je kan het gooien. Yes. You know, en ik krijg bij om all stories, like breinmensen stories. That's why ik schrijf niet stories voor breinmensen. Because I do feel like there is a lot, there is a klomp stories that still needs to be told. You know, the gangsterism in Ghouta is beautiful, maar is oud. You know what I mean? We have seen it, we have embraced it, and it's getting old. Yeah. So I challenge the status quo, challenge by writing stories that's sort of unheard, you know. My next story is Is het stunning? Is baie emotioneel. En jy is die main lead in al jou stories? Nee, die keer not acting, die keer directing. Oh, stunning. So ik ga direct, wie lead, nou gaan lead is Megan Johnstone, Joshua Vragom, she was also in a show op Netflix. Say it gauw. Yes, darling. Beautiful. Yes. And then Joshua. I've met her once. Yes. En Joshua Vragom en Sancha David. So was nou in One Piece ook op Netflix geweest. Okay. So hulle en Abdul Adams is daarin en Leanne van Roy. Oh, so they lead the film for me. Yeah. Dan ga ik net direct. I actually must Chris because she is always my co-director. Verstaan zij? But yeah, okay, next gaan we die ingooien zeker. I feel like we're ready for that. Can I have a copy met water zeker, please, my darling? Ja. Maar ik ga nou. Okay, nou. Water ingooien. Yes, hij staan op zijn manolie, zeg hij love that. Yes. Staan op je nummer. Yes. Ik ga het gelijk samen doen, hoor. Als je water op. Dan ga ik ingooien, green pepper ingooien. Ik wil het zo mooi ingooien. Yes, baby. Sorry voor de pan, hè. Yes. Sorry voor die dubbel. Geef op haar ook, man. Deze water. Yes, the water. So, Fijika, the reason why I don't throw too much oil in is because the water is there for. Okay. You know what I mean? Okay. The oil is just to help burn more the onions to get it to be brown. Verstaan je me, sister? Yes. Sorry for doubting you. It's fine, my darling. Nou, maar ik moet nou aanspringen met die chicken breast. Right? Kan ik gaan tegenblik met chicken breast, my sister? Net om het zo lang te beginnen. Wat en nou, sorry, ja. So, ik had net 3 vat because ik wil niet paaien, because ik kan see you know, how much eating because I'm trying to keep her in shape, you know what I mean? Give me take 4. Voor allerlei pasta. Ik heb mezelf gezin om te voed. Oh, stunning. So, your man wil me kost van Nancy, kasi mag niet vat van Als het lekker is, zeg ik heb het gemaakt. Ik had er gewoon tegen, maar please, me. Kijk, als het lekker is, zeg ik heb het gemaakt. Sana asika, Terry. You know, I did it hoor.
Okay, now a bit of olie. Ik gooi zo olie om mijn chicken breast, just so it can... Oh, is it full chicken breast what's going in? No, babes, ik ga het cut in cubes. Oh, cut. okay. Nee, Kan nie. so ik ga het net af, so een klein beetje oorstrooien. Net so it becomes tangible, sticky, voor die spices wat erop gaan. You feel me saying, Sika? Ik gooi ook op die board ook, so die board can just know. There we go. So Sika, yes, my darling. I've learned myself, or taught myself this year how to cook last year. Niet absoluut ding van, ik wil net wit. Moet je niet water in je eigen Sika. Die is nog nice, Sika. Is nog baie nice. Okay. You see? Okay. Once sy reik, hy erg brand op sy reik. Misschien een diep, sy hoor een ding, as my sister, you know, then you know, it's alarm, dat vrou. Een beetje nog water. There we go. Als ik chaos in the kitchen, Wat help je? Oh, ja, me gewoon. I love you, Sika, joh. Ik tawa, mijn sister. Oh ja, mijn kind staat nou oopmond hoor. Mijn kind staat echt van Rico oopmond. Ja, ik heb nou zo het asem in Rico. Volkom. Nee, die pregnancy doen die goed aan een mens. Mijn sister, weer, ja, I love it. Maar ook het asem moet doen. Jus. Weet je nou, als hij denkt van, ik wil niet voel het. Like, ik wil niet nog, Oh like, ja, ik is nou zo het asem, wat voel ik het nou marathon gaan doen. ik is ook kunnen zien, maar ik wil niet voel het. Like, that's really all. You know, ik wil voelen, ik niet Ah, ja, maar donker. dat die kan draven, je die kan afgeven. Yes. Het werk is zo in mijn zuster. Nou, we staan, that's why, maar also I don't want kids, man. I don't want kids because ik heb the patience als ja voor kids, mijn darling. Honest to God, Wil ik nog één vat? nog één van? Nog één stukje, als mijn onder geen nog een stuk aan. Oh, nog klaar Hij heeft wel baas, chef. Vrouw, ik is mijn counter. I believe in counting how would I voel. The reason why I'm saying this is because why in die oortijd 1942 toe Jan oorkom, toe sê my ouma Enrico, as we kos maak, moenie gaan vir die meetbeker sê. Ah, oké, ik hoor je. Voel hoe jy moet voel. Nou, gaan ons ingooi paprika. Paprika gaan ons ingooi, in die stoof ingooi. Paprika, is in haar, whatever, there we go. Nou gaan ek gewoon op haar neersit, en nog een beetje water. Ek add, so that it can lekker juice together. You feel what I'm saying? Nou, dat was gewoon lekker roer, Sika. Lekker roer, mijn zuster. Kan die plaat weer een beetje opgaan? Doorgaan, oké, Yes, oké, mijn darling. oké. Volgens, zetten we nou die 4 en zo. Yes, my darling. Hoe in ons water kook. Yes. If your father comes home tonight, tell him I'm my good food now. Please, my darling. Yum, now. Right, my sister. Nou, wat ons die inzet. Ga het zo gooien. Zo, zo. Wat dan? Kom, hoe is het? Hij is zo trots op mezelf, mensen. Is there a reason for this? I just hoe ik voel betekent. Ik ga een beetje water in gooien, mensen, because waar ik voor die pot maak je nog tangen, zo. Sa bayo groot company sa enjoyment, di company friends. Yo. Oeh, die weet had hulle klaar lachen, die man. Oké, maar ze helpen jou. Weet je wat? Ons moet gewoon potten zijn, because why? Ons moet gewoon potten zijn, because die yes. Kan ik het zo vat? Ik kan, man. Die is kayos, guys. Allemaal maak kos, allemaal wat kos maak. Pasan wat die aangaan. But again, in life, you must just... Van die lepel van die water, zo goed. Anders brand je aan. Yes, my darling. Yes. Het is een fancy eeglufte, een fancy spaghetti lufte. Stunning. Sika,
Yes. Doe me gewoon van je bij, please. Can you just spice gewoon zo lang van mij die chicken breast, my darling? Spice. Spice, yes. Spice so met black pepper. Whatever spices you have, it can definitely work for this. Will I put this pot now, Sika? Just for safety? I can only op die tile, no? In the pantry. Yeah. Spice is wel genoemd worden, maar oké. Ik geloof het. Scalaris. Ik geloof het wat erin moet het zo met. They said there's rugby is nou die eerste prioriteit nou. Vrouw, like, can I tell you, I absolutely love your kitchen. Yes, nog die voor ons gebraai zo lang. Bak, whatever you call it. Okay, yes, the pepper. Yes, my beautiful 5 buck. Yes, my darling. Okay, now we're going to go into the kitchen. We are going into with crushed garlic and a pot in. Was it niet garlic? Can I put in chicken spice also? Yes, my darling. Whatever spice you think you want to throw in, absolutely, my darling. Go for nice sauce. Ik moet veel lepeltjes. Niet voor ons fijn. Jy meet sommer so. En die oude at the work so. Daar was het tijd nog om te in those days, die mensen het 18 kinders gehad om te feed zeker. There wasn't even time To get lepeltjes. to get lepeltjes, ja. Die kinderen, die papa's daar, die broer, die die patten, die oma zoekt vast bij jou safe als net een klomp affaire. Okay, stunning. Nou Ik zeker. wil die spice uit dan. Yes, sorry, my darling. I'm gonna add a last bit of oil just for it to marinate in its best way possible. Da-da-da. Cook samen met mij en Shika en Shika sa market. Niet Shika sa kitchen. Shika, when is your next market though, my darling? 1st, 2nd and 3rd of May. Of May. Is to so. Fast Jay. I'm shooting, ma. I can come this Sunday. Oh. Actually, as a matter of fact, that Sunday I'm gonna come to as you. Do you like the market? I do. How many markets have you attended? Alles behalve the as of late one. Okay. I didn't go. Yes, the Eid one. The Eid one. I So didn't. it's the 1st, 2nd and 3rd of May at Oude Molen Technical High School in Pinelands. Yes. But you was up at the Pinelands. Yes, I was there. What? I want to add how. How can I assist you? Can you assist me in getting more spices, please? More. Yeah, okay. Barbecue spice, okay. Chili spice also. Barbecue spice. Ooh, it smells nice, mensen. Oh. Yes. Sika sa market. That's all in my head was Sika sa market, Sika sa market. Maybe you can be the judge that day on the best rest of Shika's marketing. Yes, my darling. Nee, en dan, I must say, spot for Sika. Huh? Spot for Sika. Hoe is de broer mag gaan? So just moet besig met hy roer Yes, vrouw. I marinate so because ik vond het als een beetje zo. Nee? En dan, net zo my darling. That's enough now. Can I have a breath sauce? Any sauce? Sauce? Chutney of so? Of maybe Na tomate. marinated sauce. Yes, my darling. Yes. Als ik weet, het lijkt dus ik knie die goede, maar the best way possible to marinate is like this. Yes, my darling. Ik geef jou een beetje Uncle Jim, is het fijn? So me is fine, babe, so. You see why I say water is the best thing as opposed to net, my darling? As opposed to oil. As the oil. Very healthy, a healthy choice I make because Sika, as you get older, you try to, you know, to just be wise. That's why I like it even. Is je altijd zo gezondheidsbewust?
Die baie nie, maar ek draai het om. But you look good, that's why I'm asking. I want to stay petite though. Oh, Omdat ek is de hele dag, hoor. Weet jy ek de hele dag met staan? I don't look so nice. See, cause I market. Of I keep saying the market, sorry. Voor je gaan zeker een keer op fork hou. The fork is always always nice. The fork is always nice because the fork makes sure that the pasta don't stick to each other. That is also why That's we why you add have oil. to use the fork. Yes, my darling. Yes, my bags. So Enrico, Yes. so I can know the kitchen, it's only me a guest. Can I take a seat according to... Pregnant, yes, nou, vrouw. Nou, ik sta nu, ik versta me zo. Okay, stunning. Can I make it love up for you? Hier. Now it's fine. Okay, now I feel comfortable. Verstaan zij? Moet niet vergeten van jouw mushrooms in, hè? Kijk, kom aan na die muna. These are fancy potta. The way you wanna get it as brown like this, when you know it's brown, then you know, ha, it's time for the chicken to come in. Now when chicken enter the chat, you must know, the rugby mana as tinan. It's the protein. Yes, my darling, ilaga proteína. Pastugaga. Oh, my darling. Mushrooms go in. Die gewoon niet te baie in because why? The focus is the chicken breast. Salt is very important for die besigheid. Net so. Do you need to rinse that daar in die laai? Die pasta kan mos in die water lê nie. Oh, ik ga maar zo, het zo gewoon old school style. Deksel zo en dan, Stunning. yes, vrouw niet, ja, dat hoor. Doen hy dink. Oké, zie ik praat nou van ik moet het zo besigheid maken, niet als die old school style. Die old school style is, Maar hy soek nou nie 'n rinse nie. Wat is hy dink se naam? Wat is hy dink se naam? hoe is dat die old school style? Love it. Omakend. Yes. Old school style. Die potta is zo dier, ja, ik is zo versachtig. Stunning. Ik wil nou moet ik eerst nog wat die fresh cream of eerst die, want die jaren weet ons gaat hier komen. Maar maak jy nie dit gereeld hè? Ik is zo Ek af wil en ons vir 'n toe. bietjie pasta uithaal want ek voel ons baie pasta met min kos. Of kook jy altyd 'n hele pakkie? Ik kook op die hele pakje met sister. Okay. It's giving the I sprinkles. trust you. Yes, my darling, nou als je fresh cream ingooi, nu kom voor de jaren, dan komen de jaren, zullen asemhalen. Fris, waar is jou kaas? Moet je vergeten van jou De kaas? kaas laatste, baby. Okay, ja. Now it's coming together. Oeh, mensen. Wat gaat jy nou doen? Zit een pikkie iets. Uh, Ik moest ook black pepper. Stunning. Ik laat mijn pasta altijd staan zo voor 40 secondes. Voor het om lekker te marineren te gaan en lekker te soothe. While ik een Shika praat. Hoe was jouw man Shika? Nee, ons klaar nie. En Woester, jy was mos in Woester gewees. Ja, mijn zuster. Die man. Kyk daar in Woester gehad. Yes, stunning, beautiful.
Als Was was er 'n klomp mooi mense, né? mooi mannen. Ik ga zeggen mooi mannen, because as my interest. Ja. En ik vloek half soos woester het baie sportmannen. yes. Alles oor 'n stukkie rugby. Yes, yes, very much. Yes. Very much sportachtig. En jy weet mos daai is jou veld. My forte by. Ja. Ik is oor speel van my, drukke drie met my, beland van my. Wat my fullback toe. Tellen Maart as 'n fullback. Helen Mart is 'n wing. As 'n wing, sorry it's on me. As 'n wing, nee, as 'n wing, as 'n wing, My as 'n man wing. is 'n flyer en 'n fullback. Dis As as hy a- nou die mekaar geraak het met fullback. Of as jy van 'n fullback, staan nie my babe, so. It's fullback. 'n fullback is as hard hoor. Alles vinnig. As né? vinnig. En ja, hard. As baie hard. Ja. Enrico. Hoe die reën val nou so lekker, Enrico. Vrou, by die As mas. jy 'n winter of 'n somermens? Somer. Ik haat winter. Nee. I hate winter. Winter is like plans is never sure, and with also ik heb een kaal look man. You know what I mean? You like Calvin. I don't like layers on me. I love winter. But winter is good for fashion. Yes. Very nice for fashion. Yes. You know. But for me, I like it summer. Oh, dat is nice. Sika. Jouw man gaat lekker iets vanavond, mensen. Nee, joh, ik gaat lekker iets vanavond. Weet je wel. Zeker het zij in elkaar ontmoet bij IWK, nee? Op university, meneer. Yes. IWK. Toen loop ik voorbij hem in de cafeteria, toen zei ik voor zijn teammanager, hij gaat met vrouw. Oh my word. Kijk je, ik is net bij. Dat is mal, man. I was so. Ja, dit is look for him, honey. Period. Like, why would you say that? En can't know was Hij het zei, daar pas. staat met vrouw. Oh, guys. So now gaan ons proeven my pasta. Zeker. You have the honors of dishing first. Staan in mijn sasta. Ik is wat is zo van jou. It looks amazing. Thank you, my darling. Thank you. I'll dish you first, actually. That's enough for me, thank you. It looks so good. Thank you, my darling. It is good. I trust myself to be that good. Oh, gelukkig sappig is het, ja. Oh, hij man, hij ook. Het weer lekker vanavond, mensen. I can't wait to hear his review on my food. Cheers, my darling. With your Cheers. iced tea, lychee tea. There we go. Bismillah. Inshallah. Nou, proef vrouw. Het is waar muziek, hè? Het moet dan. Let's see. In the pregnancy, I can't really eat chicken, but Is it? Oh, because why not? Because zwangerschap. the baby will eat chicken in but Oh, pasta. I love. pasta, my Is het sister. warm? Dat is waar, my darling. Nee, fine. This is good. Ik kan nog een pasta maken. Dank je, my darling. I think this is better than mine. Of ik kan maar net moeg van mijne. Ja. Als ik chaos gemaakt, maar is nice. Stunning, my Dank je, darling. my darling, wa? Dat is jouw specialty. Specialty. The only thing I can do is just in a I butter love it. chicken, actually. I love it. I love it. Ik ga een stappen maken vanavond. Thank you, everyone. Thank you for tuning in. I was lekker om hier en ik bij service. Thank you, Enrico, for honoring us with your presence. Is hij recht Engels? Yes. Okay. Until next time. Until next time. Mwah.